Armoede is iets van gisteren, iets van vandaag en helaas ook van morgen. Alleen wat je nu ziet is dat er echt vele honderdduizenden gezinnen niet rond kunnen komen. En dagelijks stress hebben of ze het eind van de maand nog kunnen halen of ze hun kinderen nog kunnen geven wat nodig is. Ik word er verdrietig van, omdat het zoveel mensen zijn. En omdat ik eigenlijk ook weet, gewoon ook door contacten met andere instanties, dat dit het topje van de ijsberg is. Het punt van armoede is dat als mensen wat langer leven, dan weten ze ook dat je ziet dat in dat gezin is het niet goed gegaan. En in het volgende gezin gaat het weer niet goed. Als wij als schuldhulpmaatje in de vroegte al kunnen aanschuiven en die mensen dus helpen, dan zijn er die kosten niet meer voor de gemeente er niet meer. Mensen zijn zelfstandig geworden en je hebt als het ware een probleem voor hen en voor de maatschappij opgelost. Die hulpvrager die is door allerlei omstandigheden in een aardigheid gekomen, maar die moet je ook begrijpen. En dat kan je alleen maar doen als je ook je maatje voelt. Je moet luisteren naar het verhaal wat iemand heeft. We willen graag leerbare hulpvragers hebben die ook zelf na afloop van het traject dat we met ze ingaan, weer zelfstandig kunnen opereren. Als wij dat niet ontdekken of we kunnen die mensen niet vinden, dan komen die in een spiraal terecht. En in het begin gaat het langzaam, maar op het moment dat er een deurwaarder aan jouw deur komt, iedere brief die die deurwaarder stuurt, loopt de schuld ongeveer met €100 op. De schulden die bij huur en bij zorgverzekering en dat soort dingen ontstaan, die worden geregistreerd en de gemeente krijgt daarvan uitsluitsel. Die wet is bedoeld om al vroeg mensen in beeld te brengen die schulden hebben, maar als ze niet accepteren dat ze die schuld ook dat die bekend is en dat er ook iets aan gedaan kan worden, dan loopt het spaak. En dat is het probleem met vroegsignalering die wettelijk voor ons is geregeld. Daar moeten wij eigenlijk vaker hebben van onze kanalen in de samenleving. En Caritas probeert in de haarvaten van de samenleving te komen. Terwijl er zoveel geld naar armoedebeleid gaat en er ook zoveel beleid is, zeker in de gemeentes, het helpt niet. Het zijn vaak, dat hebben ook de gemeenteambtenaren gezegd, het zijn vaak pleisters plakken. Dus je gaat wel de gevolgen van armoede verminderen. Bijvoorbeeld door mensen toch een schoolreisje mee te laten doen of wat dan ook. Maar het gaat niet de armoede zelf tegen. En dat is jammer. En dan kan je wel zeggen van ja, weet je, je kunt gewoon zorgen dat iedereen gaat werken. Maar ja, als mensen gezondheidsproblemen hebben, dan lukt dat vaak niet. En dat geldt voor ongeveer 2/3 van de bijstandsgerechtigden. En ik denk eerlijk gezegd dat heel veel dingen vereenvoudigd moeten worden. En ook voor de uitvoering moet het eenvoudiger worden, want zij hebben ook vaak heel veel last van ingewikkelde toestanden. Naar mijn inschatting, de laatste cijfers van werkende armen zijn, als ik het goed heb, uit 2021. Toen waren er ongeveer 230.000 werkende armen. Dus werken is al niet meer voldoende om niet in armoede terecht te komen. En ik denk dat we nu op het niveau zitten dat we ongeveer evenveel werkende armen hebben dan dat we bijstandsgerechtigden hebben. Of mensen hebben die bijstand ontvangen. Ja, dan is het uit balans. Dan hebben we iets niet goed gedaan. Het begint altijd met financiën. Dat kan op allerlei terreinen. Van financiën kan er een probleem zijn. En als je dat in kaart gebracht hebt, dan ga je samen een plan maken. Dat valt over het algemeen reuze mee, de problematiek rond financiën. Wat een veel grotere problematiek is, vind ik, is de sociaal-emotionele problematiek daar rond. 3/4 van mijn tijd steek ik daarin. Eigenlijk is dat meer maatschappelijk werk dan dat je zegt van nou, dan ben je bezig met bijvoorbeeld schuldhulpverlening of budgettering. De kerk die nam een hele belangrijke positie in voor wat betreft het zorgen voor de mensen die het meest kwetsbaar waren. Dat is natuurlijk helemaal verloederd, daar is niks van overgebleven. Dat is overgenomen door de professionals die in mijn ogen
Vroeger niet hoor, maar nu heel veel steken laten vallen. Als mij vandaag iemand belt, dan geef ik hem vandaag antwoord, dan ga ik hem morgen naartoe. Want iemand belt niet zomaar, iemand vraagt niet zomaar om hulp. Eer jij besloten hebt om echt hulp in te roepen, dan is er al heel wat water door de Schelde heen en weer gegaan, voordat je die vraag durft te stellen. Dan ben je uiteindelijk zo moedig om die hulpvraag neer te leggen en dan zeggen ze, nou, over 8 weken ben u aan de beurt. Als je geluk hebt. In het schoolplan, dat is het grote beleidsplan van elke school, dat moet elke 4 jaar gemaakt worden, dat daar een paragraaf in komt, armoedebeleid, en waarin de school opschrijft hoe ze aankijken tegen armoede en hoe ze daarmee om willen gaan. En dat schoolplan dat is een belangrijk stuk, want dat moet besproken worden in de medezeggenschapsraad. Sterker nog, daarmee moet de medezeggenschapsraad instemmen. In de medezeggenschapsraad zitten de ouders, zitten de leerkrachten, dus dan heb je al een heel groot deel van de gemeenschap van de school heb je te pakken. In het voortgezet onderwijs zitten ook de leerlingen in de medezeggenschapsraad. En die moeten dan allemaal instemmen met dat armoedebeleid. En dat zorgt er dus voor dat je minstens elke 4 jaar, en hopelijk vaker natuurlijk, dat die groepen met elkaar praten over, oké, wat is dat probleem, het armoedeprobleem bij ons op school? En hoe willen we daar als waardegemeenschap mee omgaan? Wat kunnen we doen om die kinderen die daar mee te maken hebben, om die effectief te ondersteunen, om ook het beste uit zichzelf te halen? Veel activiteiten op scholen die zijn afhankelijk van de bijdrage van ouders. Niet alleen in hand- en spandiensten, maar ook in geld. Hè. De scholen mogen vrijwillige ouderbijdrage vragen. En de basisschool 35, 40, 45 euro per kind per jaar. Sinds 2 jaar mag je kinderen niet meer uitsluiten van activiteiten als hun ouders niet betaald hebben. Dat gebeurde dus vroeger wel. Dat is in de kern dus een goede wet. Het heeft wel een negatieve consequentie. Want scholen zien nu dat steeds minder ouders die ouderbijdrage betalen. En dat heeft als consequentie dat er steeds meer scholen zijn waarbij zo weinig ouders nog de ouderbijdrage betalen dat de activiteiten niet door kunnen gaan. En helaas concentreren dit soort problemen zich. Dus je hebt scholen waar relatief veel ouders zitten met veel geld. Daar kan nog steeds van alles georganiseerd worden. Daar kan van de ouderbijdrage kunnen daar vakdocenten ingehuurd worden. Kan een prachtige reis, soms naar het buitenland, ook in het basisonderwijs worden georganiseerd. En je hebt nu echt scholen waar niks meer kan. Daarom heeft recent een hele brede coalitie van onderwijsorganisaties, die hebben de minister en de Tweede Kamer opgeroepen om de vrijwillige ouderbijdrage af te schaffen. En elke school per jaar wat geld te geven per leerling extra om ervoor te zorgen dat dit soort activiteiten gewoon voor elke leerling georganiseerd kunnen worden, ongeacht het inkomen van de ouders. En in het voortgezet onderwijs moet dat uiteindelijk ook gebeuren. Alleen zien we dat daar die bedragen op dit moment veel hoger liggen. En dat heeft ook te maken met het feit dat er veel meer mee gebeurt. Bijvoorbeeld technasia worden ervan betaald of tweetalig onderwijs. En als we dat nu in één keer afschaffen en vervangen door een vast bedrag per leerling per jaar, dan weten we ook niet precies wat we weggooien. Dus daarvan hebben we gezegd, laten we eerst even inventariseren wat er allemaal met dat geld gebeurt. Zodat we daarna met elkaar een goed gesprek kunnen hebben over de vraag, wat vinden we nou echt belangrijk?